Voor Sander van der Heijden wie het wel een heel speciaal weekend. Vreed was hij als assistentcoach kampioen met Cambuur en sneun die hij het nog stintjes oer als assistentcoach en speler. Terug bij ONS kampioen te worden in de haatklasse C. Ja, dit zal het hebben. Dus één keer nooit weer. Voor het Sofia wie mag het sneun aanmaken worden in DWS 33 uit Ermelo. ONS hier een echte pikstart. De man van trainer Jan Flap, die het nooit het kampioenschap afski neemt, stier op scherp. Al in de eerste minuut de hoekschop van Martijn Rozenburg. En dan mooi Chris de Wacht de 1-0 inkappen. Een prima goal en dat joeg vertrouwen. ONS speelde DWS 33 in de eerste helft vol sluim van de madden. In de 20e minuut Cuddy González die het oorzicht had en Sander van der Heijden de scoringskans biedt. En dat kan jongen Sander wel oorlitten. Hij schoot de bal binnen, dus 2-0. DWS ziet het vooral dreig bij Sander van der Heijden. Hij bikkelen en struiden met de mooiste passes. De man is voor ONS onmisbaar. Krijgt van de de verdiener van DWS speelt erop op een keeper, maar daar staat Sander van der Heijden nog. En hij maakt het 3-0. Jurjen Bos jouwt Sander van der Heijden in de tweede helft echt nog een scoringskans. Hij maakt het dan haast zien tweede goal. Maar de keeper kan nog correct redden voor DWS 33. In de tweede helft neemt ONS dan gas weer om. En zo krijgt DWS 33 haar een eretreffer. En wordt het nog 3-1. Dan kan het net weer misgaan. Na 90 minuten kan het feest dan maar losbarsten voor de Snitsers. Nou, Flappy bedankt. Ja. Dat doen ze met de kerstdagen ook, alleen dan haalt hij de kerst niet, maar hier wel. En ja, als je afscheid neemt, dan hoop je dat het zo gaat gebeuren. En ja, het is jongensboek, hoe zeg je dat dan? Nou ja, dan het mat algemeen op lijst toch, hè? Ik bedoel, je bent al zo lang kampioen voor elke rien, maar dat moest wel even gebeuren nou. Ja, wij hebben voor de 5e of 6e speelronde staan we bovenaan, dus eigenlijk staat iedereen al op te wachten. Alleen ja, vorige week bij Harkema, die hebben gewoon daar het maximale eruit gehaald en die pakten 3 punten. Ja, dat was wel een domper, want het is vandaag natuurlijk ook 4 mei en dat zijn de dingen daar moet je bij stilstaan, daar hoor je ook bij stil te staan. Dus ja, dat is het rare dan wel van zo'n dag, dat is wel een mengeling. Maar aan de andere kant, jongens, geniet er maar van. Maar eigenlijk moeten we nou stoppen, want ik denk niet dat dit ooit overtroffen wordt, denk ik, voor mezelf. Stoppen kunnen, topklasse, dan mag je erin bij blijven. Ja, maar ik bedoel meer het weekend, hè. Vrijdag kampioen als assistent trainer in de eerste divisie en dan zaterdag kampioen in de hoofdklasse speler, ja. Ja, wat godsamme man, dit is wel mooi hoor. Beschouw dit seizoen nog eventjes. Je ziet er al zo lang ons in het kampioenschap. Moest nog even. Ja, precies. Kijk, iedereen zei we zijn al kampioen. Maar dat was niet het geval. Wij hadden nog wel 3 lastige wedstrijden. Maar ja, eigenlijk met 8 verliespunten voor mij, dat niet meer naar de andere. Dat weet je zelf ook wel. Maar iedereen zei al, je bent al kampioen. Maar dat is niet het geval. Maar ja, goed, uiteindelijk dat je het wordt is wel terecht. En ik denk wel, wij zijn het meest constant geweest. En weinig goals tegen. En we scoren altijd wel. Dus. We beginnen volgend jaar met z'n allen voor in de topklasse. Dat hebben we vooral de club schuldig. Want hoe die gaan voor gewoon om dit team de deel te zetten, dat is gewoon uniek. Hè? Ik merk dat gewoon, de laatste maand, de meesten die hadden het net echt terug. Nou is altijd de vraag die dan komt van nog één naar de topklasse daar. Binnen wij als ONS topklasse waardig? Het zal nog wel een hele intensieve tijd worden om dat goed vorm te krijgen. Maar we beginnen ervoor. Het is een uitdaging en
als dit als vereniging zijn daar mijn matje maaien, dan mag je er voor gaan. Ja.